Welkom. Met deze video bezorg ik jullie, zoals beloofd, een aantal specifieke indoor protocols. Heb je video 1 gemist? Kijk deze dan zeker nog eventjes na. Op die manier kan je met de juiste tips je indoor sessie aanvatten. Ik heb voor jullie een drietal specifieke indoor protocols geselecteerd. Enerzijds een snelheidstraining, anderzijds een krachttraining en tot slot een vetmax training. De sessies zijn allemaal gelijkaardig opgebouwd. Ze zijn allemaal ongeveer tussen 40 en 60 minuten lang. Vatten aan met een warming-up tussen 5 en 10 minuten. En eindigen met een cooling-down van eveneens tussen 5 en 10 minuten. En in het middengedeelte heb je dus uiteraard je kerngedeelte van de training. Er is ook telkens een score toegevoegd aan elk interval. Een score tussen 1 en 10, waarbij 1 heel licht is en 10 dus heel hard tot maximaal is. Op die manier kan je op basis van het vooropgestelde scorecijfer nagaan of je gevoel ongeveer klopt met de intensiteit van het interval. Goed, laten we dan eventjes de trainingen zelf gaan bekijken. Enerzijds de snelheidstraining. De snelheidstraining, daar is het doel vooral om de coördinatie te optimaliseren. Het is zo dat tijdens de trapcyclus onze beenspieren optimaal moeten gaan samenwerken. Vooral qua timing is dat heel belangrijk. Het is zo dat de contractie van de ene spier en de relaxatie van een andere spier, dat die timing dus echt optimaal moet zijn om een optimaal fietseffect te creëren. Zit die timing niet goed, dan heb je zelfs eerder een remmende factor in je fietsbeweging. Hoe gaan we dat doen? Vooral door hoge cadansintervallen af te wisselen met een aantal herstelintervallen. Je ziet hier, na de warm-up sessie van ongeveer 10 minuten, krijg je dus hoge cadansintervallen van ongeveer 1 minuut, waarbij dat je dus boven de 120 toeren per minuut probeert te gaan fietsen. Dus dat doe je snel, maar niet echt heel intensief. Je houdt de intensiteit op ongeveer een score van 6 op 10. Je wisselt die hoge cadansintervallen af met korte herstelblokjes van een tweetal minuten aan een vrij normale cadans van ongeveer rond 90 toeren per minuut. En dus een intensiteitsscore van ongeveer 5 op 10. Je herhaalt dit interval een 3 tot 5-tal keer. Dan heb je een kort herstelstukje van ongeveer 5 minuten in deze sessie, om dan over te gaan tot de hoogste cadansintervallen. Dat zijn intervallen van ongeveer 30 seconden, waarbij dat je dus meer dan 130 toeren per minuut probeert na te streven. Gemiddelde intensiteit daar zou ongeveer gevoel 7 op 10 moeten zijn. Je herhaalt deze intervallen ongeveer 10 tot 15 keer, alvorens je overgaat richting de cool-down fase. Zo, dit was de snelheidstraining. Volgende type training is de krachttraining. Daar is het doel vooral om de snelle type 2 vezels, de krachtvezels, zo optimaal mogelijk aan te vuren en te gaan trainen. Dat doen we door vooral ons krachtmoment per pedaal zo hoog mogelijk te krijgen. Dus door met een lage cadans vrij veel vermogen te leveren. Idem aan de vorige workout, na de warming-up ga je dus hier lage cadanskrachtintervallen van ongeveer een drietal minuten aan 70 toeren per minuut, vrij intensief ook, 8 op 10 scoren, afwisselen met korte herstelfasen van ongeveer een tweetal minuten aan een vrij normale cadans van 95 toeren per minuut, herstelscoren 5 op 10. Herhaal deze intervallen ongeveer 5 tot 8 keer voor je overgaat richting de cooling down. Cooling down na de krachttraining, vrij belangrijk, want deze stevige training kan wel voor wat spierschade zorgen. En tot slot de fatmax training. Hier ga je na een low carb maaltijd, dus dat is een maaltijd met een beperkt aantal koolhydraten, ga je sporten aan een intensiteit om en bij de 70% met een iets lagere cadans, maar zeker niet zo extreem laag als bij de krachttraining. En op die manier proberen we het duurvermogen, het vetverbrandingsvermogen, oxidatieve effecten, proberen we optimaal na te streven.
Cooling down en warming up kunnen hier iets korter. Dit is niet zo'n extreme workout. En je gaat dus een aantal fat max intervallen van een achttal minuten aan 85 toeren per minuut. Gemiddelde intensiteitsscore 7 op 10. Dus dat is vrij gedreven fietsen, maar zeker, zeker niet verre van maximaal. Die intervallen ga je dus afwisselen met korte herstelblokjes van een tweetal minuten aan een iets hogere normale ontspannen cadans van 95 toeren per minuut. Herhaal deze intervallen een 4 tot 6-tal keer, alvorens dus over te gaan richting je cooling down. Zo, dat waren een drietal mogelijke verschillende en uitdagende typische indoor workouts. Ik wens jullie veel succes.